Dit binnen de kooien waarmee de verwilderde katten vangen worden. De stichting Zwerfkatten Broekzaal op Texel. We leggen een spoortje van bij voorkeur vis, bijvoorbeeld tonijn, in de vangkooien. En dan aan het eind van de trapplaat, achter de trapplaat, zetten we een voerbakje met veel tonijn erin. Nou, die kat houdt van tonijn, stapt dus de vangkooi in, denkt bij het spoortje, dit smaakt naar meer, loopt door, stapt op de trapplaat en dan valt de kastval dicht. Maar er kan zelfs ik een tamme huiskat inkomen. En daarom krijgen de eilanderkatten een chip die het makkelijk uit te lezen is en dat is gebeurt. Goed. Is die gecheckt? De vogelwacht er blieft mij. Ik wil allereerst even zeggen van dat we hartstikke blij zijn dat dit project opstart is. Want we zijn er al heel lang mee bezig om het nou ook van te krijgen. We zijn 4 jaar hier bezig geweest met de gemeente, met het Nationaal Park. En het is eindelijk lukt. Want de verwilderde katten zwaren hier voor een soort ski in de natuur. Dus die verwilderde kat, dat moet gewoon verdwijnen hier. Dat hoort hier niet. We zijn hier een natuurgebied, daar zijn we trots op. Daar zijn we blij mee. En dan moeten we niet willen dat hier verwilderde katten rondlopen te jagen. En die mooie jonge vogels vangen of jonge konijntjes vangen. En dat moet niet. Dat willen we gewoon met elkaar niet. En dat is ook heel ongezond dat dat gebeurt. De widow van de jedderenjacht op Sjenner kan haar er ook in vinden. Ik vind ook dat ze het op deze manier heel zorgvuldig aan het doen zijn om te proberen de verwilderde katten te vangen en uit het natuurgebied te halen. De verwilderde katten krijgen op een verste wal een plak dat ze de natuur net meer in het paard zitten. En ik werd er actie ondernaam om nieuwe night team voor te komen.